Het personeelstekort houdt nog wel een tijdje aan. En dat noopt zorgorganisaties bijvoorbeeld dat ze anders naar hun werk gaan kijken. En hoe definiëren we goede zorg? Kunnen we nog wel elke dag iemand gaan douchen? Of kan het ook 2 keer in de week? Kunnen we elke dag om 9 uur 's ochtends op de stoep staan? Of kan het ook een keer om 2 uur, omdat het anders niet in de route past? En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Monument onthuld voor vermoorde Tim. En Kobe is al 40 jaar redder in nood voor dieren. Goedenavond. Ben je op zoek naar een baan in Zeeland? Dan heb je in de sectoren zorg, techniek, horeca en onderwijs de meeste kans van slagen. Volgens het UWV is in deze sectoren de krapte op de arbeidsmarkt zelfs structureel. Ook als de algehele werkloosheid de komende jaren mogelijk stijgt door een recessie. De grootste sectoren in Zeeland, dat is horeca, zorg en welzijn, detailhandel. Dat zijn sowieso landelijk al grote sectoren, maar ook in Zeeland. Maar die hebben een enorm personeelstekort. Dus de krapte in Zeeland is enorm. Dit tekort aan personeel op de Zeeuwse arbeidsmarkt heeft volgens Siepkes verschillende oorzaken. In eerste instantie hebben we natuurlijk de coronacrisis gehad in ieder geval. Mensen die hebben gewacht met het doen van aankopen en hebben na de lockdown alles weer flink ingekocht. Dat levert een grote personeelsvraag op. Vanuit de horeca konden mensen niet meer bij restaurants blijven werken. Dus die zijn uitgestroomd naar andere sectoren. En die zijn daarna niet meer teruggekomen. Dus dat is ook een effect. Maar daarnaast hebben we ook structurele effecten. En daarvan één is de vergrijzing. En die toename van het aantal ouderen in de bevolking heeft grote gevolgen voor de zorgsector. Bij vergrijzing, meer oudere mensen, komen ook wat meer kwalen. We gaan daar ook meer mensen zien met diverse soorten van chronische aandoeningen. Mensen die verschillende vormen van dementie hebben. En daarbij is de populatie kleiner, dus het aantal mantelzorgers zal ook afnemen. Dus die verhouding, ja, dat is natuurlijk niet de meest ideale verhouding. Dus dat is één, vergrijzing. Daarbij is het profiel zorgmedewerker ook niet altijd de meest sexy. Als je kijkt naar de financiële prikkel. En het is dus lastig om de juiste mensen te vinden. Zeker in een groep jongeren die ook kleiner wordt. Dus aan de ene kant heb je vergrijzing, een grote groep met ouderen. Aan de andere kant heb je een kleinere groep met jongeren. Die niet allemaal per se in die zorgsector willen werken. Dus die verhouding die is niet meer in balans. Dus dat is een groot probleem. Ondanks deze problemen in de zorg blijft het personeel wel enthousiast over hun werk. Het is een prachtig beroep. Het is het mooiste beroep wat er is. Maar het is hard werken. Het is echt heel hard werken. En je moet toch zeker in de thuiszorg ook super flexibel zijn. Door de werkdruk en het tekort in de zorg moet er volgens Simons snel wat gaan gebeuren. Maar daarbij hebben we ondersteuning nodig, ook financieel, over zorginnovaties van de overheid. Dus er gaat heel veel samenkomen op dit moment om te kijken hoe gaan we die zorg voor die cliënt zo goed mogelijk houden. En hoe definiëren we goede zorg? Kunnen we nog wel elke dag iemand gaan douchen? Of kan het ook 2 keer in de week? Kunnen we elke dag om 9 uur 's ochtends op de stoep staan? Of kan het ook een keer om 2 uur, omdat het anders niet in de route past? Ik denk dat we heel veel in innovaties moeten gaan kijken. Wat 3, 4 jaar geleden nog niet lukte met tablets en zo, denk ik dat de jongere ouderen nu wel zal lukken. Ik denk ook dat we ziekteverzuim in het algemeen, dat we ergonomischer moeten gaan werken. Dat we dus meer naar onszelf kijken. Het is echt een landelijk vraagstuk, een groot, breed vraagstuk. Wat met allerlei verschillende partners opgelost moet gaan worden. En die oplossing zal heel moeilijk zijn. We hebben daar financiën voor nodig, de overheid, andere zorgorganisaties, gemeentes. Het is een heel breed vraagstuk. In Middelburg is het monument voor de vermoorde Tim van der Steen onthuld. De 15-jarige jongen overleed een jaar geleden aan de gevolgen van een steekpartij. Dat gebeurde om 2:45. En op exact die tijd werd vanmiddag het monument door zijn zus onthuld. De plek is niet alleen een aandenken aan Tim, maar ook een oproep tegen zinloos geweld. Dit is wat wij heel graag wilden voor Tim. Het zinloze geweld is natuurlijk onnodig. En wij willen Tim daar als boegbeeld wel voor gebruiken. Tim voetbalde bij Jong Ambon en daarom is voor deze vorm gekozen. De moeder van Tim hoopt dat het monument jongeren aanzet tot nadenken en dat geweld onder de jeugd stopt. Het is echt een vreselijk jaar vol gemis, vol woede, vol angst, vol droefenis. In Axel is gisteravond een man van het balkon gevallen. De reling liet los, waardoor hij naar beneden viel. Hij is ernstig gewond naar het ziekenhuis gebracht.
Woningcorporatie Woongoed Zeeuws-Vlaanderen betreurt het ongeval en weet ook niet hoe dit heeft kunnen gebeuren. Iedere 6 jaar worden de balkons geïnspecteerd en dat is in 2021 nog gebeurd en de balkons zijn toen goedgekeurd. Er wordt nu dus onderzocht hoe dit heeft kunnen misgaan. De woningcorporatie raadt bewoners nadrukkelijk aan om niet meer het balkon op te gaan totdat er meer bekend is over de oorzaak van het ongeluk. Het is niet duidelijk hoe het nu met het slachtoffer gaat. Het aantal Zeeuwse faillissementen was in 2022 opnieuw historisch laag. Landelijk nam het aantal faillissementen juist toe. Vorig jaar gingen 24 bedrijven in Zeeland op de fles, 7 minder dan het jaar ervoor. De meeste faillissementen van de afgelopen 10 jaar werden geregistreerd tussen 2012 en 2014. Toen gingen er per jaar ongeveer 100 bedrijven failliet. Als je de Mikke zegt, dan zeg je Kobi Lauwersen. De frontvrouw van de vogel- en zoogdieropvang in Middelburg is een begrip in Zeeland. De opvang bestaat dit jaar 40 jaar. Een mooi moment om terug te kijken en vooruit, want Kobi is inmiddels 75. We begonnen eigenlijk met niks. Met een gebouwtje wat dus eigenlijk een beetje een bouwval was. Wat helemaal opgeknapt moest worden. Met weinig dieren, geen middelen. En dan ga je van lieverlee dus opknappen. En wij vermoeden dus dat de gemeente in het begin gedacht heeft, laat ze daar maar zitten, die zijn toch zo weg. Hoe anders liep het. Het begon als vogelopvang Walcheren. Daarna werd het vogel- en egelopvang. En toen nog steeds meer verschillende dieren binnenkwamen uit de hele provincie, werd de Mikke vogel- en zoogdierenopvang Zeeland. De Mikke was het eerste vogeltje wat gezond en wel teruggezet werd in de natuur. En de Mikke is een visdiefje. Nu kunnen behalve vogels en egels in nood ook hazen, konijnen, marterachtigen en eekhoorns en zelfs reeën op de hulp van de Mikke rekenen. Soms zit de opvang overvol. Als ze zo door blijven groeien als nu, dan zal er in zeker geval komt er een keer een gebrek aan meer ruimte. Maar ja, het park is groot, zeg ik altijd. De Mikke krijgt subsidie, maar is voor een deel ook afhankelijk van giften en sponsors. Geld is altijd een probleem. Want ik zeg altijd, de vogels in de natuur zijn van niemand of van ons allemaal. En wij veroorzaken als mensen het meeste leed in de natuur. En van alle dieren die wij binnenkrijgen, hebben we er nog nooit een met de portemonnee onder zijn vleugel gezien. En wij moeten het echt van giften en donaties hebben, want wij zijn niet commercieel, we verkopen niks. Kobi Lauwersen is sinds jaar en dag de Mikke, maar inmiddels ook 75 en slecht ter been. Maar stoppen, daar wil ze nog niet aan denken. Ik heb altijd van begin af aan gezegd, het is een virus, dat zit in mijn bloed en je krijgt het er niet uit. Maar we hebben nog iemand met zo'nzelfde virus gevonden en die gaat het dus overnemen en die neemt al een heleboel over van mij. En dat is natuurlijk fijn, want je wilt graag dat het doorgaat. Ik heb geknokt, ik heb 's nachts liggen huilen, bloed, zweet en tranen gewerkt, altijd gewerkt. En dan zou het heel vervelend zijn als het dus op zo'n manier moest stoppen als ik weg zou vallen. Die opvolger is er dus, Tamara van der Vijver uit Tilburg. Ik zag een vacature dat ze een beheerder zochten. Toen heb ik gesolliciteerd en toen ben ik vanuit Tilburg naar Zeeland verhuisd. Maar Kobi Lauwersen opvolgen doe je niet zomaar. Het zijn grote schoenen om te vullen. Maar nee, het is ontzettend leuk werk. Dus, en ik krijg steeds meer doorgeschoven. Dus ja, ik kijk er naar uit om het uiteindelijk echt over te nemen. En Kobi heeft nog 1 grote wens voor de toekomst. Een betaalde beroepskracht erbij, dat zou echt een hele grote wens zijn. Want dan zijn wij stabieler en dat is hartstikke nodig. Over het weer van vandaag kan het kort zijn. Nat, winderig en guur. Vanavond trekt de regen weg en klaart het zelfs op. Maar de buienkans die blijft. Net als morgen overdag, maar dan ook met wat zon zo nu en dan. Maar de wind blijft sterk met windkracht 5 tot 7. En dat blijft de komende dagen ook nog wel even zo. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.